Even if I am in love with you, all this to say, what's it to you? Observe the blood, the rose tattoo of the finger. Mijn naam is Anneloes Verveld. Ik ben zangdocent aan de Popacademie in Enschede. En dat is onderdeel van het Artis Conservatorium. Ik geef zang aan de zangstudenten en ik geef zang aan de singer-songwriter-studenten. Je bent zelf het instrument. Dus hoe het met jou gaat, zo klink je ook. Je gedachten bepaalt de spierspanning, bepaalt de prestatie. Je probeert het beste uit mensen te halen. En dat kan op allerlei manieren. Kan fysiek, kan met ademhalingsdingen, kan met acteren, kan met anatomie-uitleg. Dus het is heel gevarieerd, omdat het gewoon de hele mens erbij betrokken is. They bring in paintings I don't understand. I just know what the color. Wij hebben het zo dat de eerste 2 jaar is heel erg ambachtelijk gericht en de laatste 2 jaar is heel erg op je muzikale identiteit ontwikkelen gericht. Dus dat is in de opleiding en dan moet je natuurlijk aan de poort goede audities houden om te kijken van wie gaat hier floreren. En wat je moet doen is je moet 3 stukken voorbereiden. Zingen, een beetje verschillende stijlen, in ieder geval verschillende tempi. Niet allemaal precies hetzelfde. Dan moet je een theorietest halen. Die moet je ook halen. En stel dat je dat allebei goed hebt gedaan, dan kom je op een wachtlijst. En aan het eind van alle toelatingen, dan nemen we de mensen waarvan we denken, die zijn het geschiktst. I make it alone when love is gone. In beginsel zing je natuurlijk. Je zingt repertoire en je studeert ook steeds nieuw repertoire in. Je kiest ook repertoire samen met de docent. Wat past bij mij? Wat moet ik nu leren? En je vormt daarbij steeds meer je eigen identiteit. One day I'll fly away. Je werkt eigenlijk aan het toepassen van de zangtechniek, dat het gezond blijft. Je werkt aan frasering, je werkt aan dynamiek. Je werkt aan bogenzingen, je werkt aan performance. Komt het over? Ja, dus verschillende stijlen hebben natuurlijk ook verschillende timing, dingen. Dus je werkt echt aan al die aspecten en je probeert dat toe te passen op jouw repertoire. En bij de singer-songwriters is dat natuurlijk het repertoire wat zij zelf schrijven. En bij de zangers kan dat van alles zijn. Sommige zangers schrijven ook, maar sommige zangers doen ook repertoire van anderen. En dan dat die versie van jou veel toffer is dan die versie van... Noem maar op. What can your love do for me? Je kan ze eigenlijk overal zien. Ik weet, Sanne Hans was student van mij, Miss Montreal. Jean-Gu. Je kan ze zien bij songfestivals, in theater. Sommige studenten gaan ook rollen doen in musical. We zijn geen musicalopleiding, maar het is wel zo breed dat ook dat repertoire aan bod komt. Ik vind Popacademie is eigenlijk populaire muziek, hè? Dus eigenlijk alle lichte muziek. Ook musical, ook jazz. Je kan hier ook jazz minor doen. De stijl is eigenlijk heel breed. Blues, echt pop natuurlijk ook. En dus kun je die mensen ook overal tegenkomen. Dus ook mensen die bijvoorbeeld een eigen school gaan beginnen, eigen zangpraktijk gaan beginnen. Vooral de singer-songwriters natuurlijk, die schrijven hun eigen materiaal. Dus ja, die willen met dat materiaal toch doorbreken. In ieder geval zover doorbreken dat ze zichzelf kunnen onderhouden en hun muziek kunnen blijven maken. Ik ben eigenlijk het meest trots, denk ik, als ik zie dat iemand gelukkig is. Dat klinkt misschien een beetje holistisch, maar dat is natuurlijk wel... Ja, dat je voelt dat iemand niet tegen zichzelf ingaat, maar gewoon de weg vindt. Want dit is het, hier word ik gelukkig van, dit ga ik doen. En dat kan ontzettend breed iets zijn.